Horeca-ondernemer Harry Westers loekt het stekker uit het plan voor een groot wellnesscentrum op het Ameland. Dat zou bij het oude zwembad in Nes komen. Maar een meerderheid van de gemeente stemde juist in het plan van meer dan 24 miljoen euro. De Vlielander horeca-ondernemer is zwaar teleurgesteld en oorwaagt een claimtje in de gemeente. Het Robinia-bosk bij Elslom het fort en het Esloonskip moet hersteld worden. Dat wil plaatselijk belang. Een Esloonskip had glooiings, maar die binnen toch het bos net meer zichtbaar. Er is intussen een werkgroep opgericht. Het Robinia-bosk waard 15 jaar online om huthout te produceren, maar dat is misleerd. Sterkenburg op Blauwe Zee giepen het mooi met het warm. Het visverwerkingsbedrijf waard september verliezen hier troffen troch een grote bron. Het gebouw dat de visverwerken waard baande heel de lut, het restaurant roemt grote ski op. Er is het al rond een jaar hier hutwerken om in de simmer weer te kennen. Verkeer dat door het Klaverblad bij het Jerveen komt, wordt waskogen voor het Glade Weidek. Op het knooppunt van de A32 en de A7 kan het benammen naar je Rijnbui heel glad worden. Het gaat dan geregeld mis met auto's die van het dik liedje. Met hulp van matrixborden wordt het verkeer waskogen. Jong wordt het droeg en komt de zinnen nog wat lucht. Vannacht leidt de temperatuur om de 12 graden heen. Morgen weer een beroene loft met uit een trog Rijn. Het wordt dan 21 graden.